Als de hekken van de tennisvereniging in Philippinen zondagavond weer dichtgaan, zit niet alleen het 25e Mosselkrauwers tennistoernooi erop, maar komt er na 25 jaar wedstrijdleider zijn ook een einde aan de rol van Jacques Vaas binnen de organisatie van het populaire toernooi. Toen destijds het vierdorpentoernooi moest stoppen, ontstond er ruimte in de kalender van de vereniging. Het bestuur stapte op Jacques af en stelde hem een vraag. Zouden jullie een eigen toernooi willen organiseren? En zo zijn we eigenlijk, is Abdon Pieters, Marco van Avermaat en ik zijn daar zo mee begonnen eigenlijk. Het was een vraag die uiteindelijk zou leiden tot 25 jaar onderdeel zijn van een organisatie. Iets wat nu stopt. Ik heb zelf besloten dat ik na 25 jaar vind ik het leuk. Tennis staat ook iets meer op een lager pitje. Ik heb vele andere activiteiten en dan moet je een keer de keuze maken. We hebben verjonging. Ik ben niet de oudste in de commissie, maar wel een van de oudste. En op een duur moet je gewoon zeggen van ik stop ermee. Het altijd gezellige toernooi dat steeds populairder wordt, zal ook de komende jaren gewoon nog op de agenda blijven. Want door de jaren heen is het team jonger geworden. Zo kwam een paar jaar geleden Jim erbij. Het is mijn 3e jaar nu dat ik erbij zit en eigenlijk alle 3 jaar is het toernooi eigenlijk helemaal vol. En het zijn succesvolle weken zeker, ja. De organisatie kan vooral genieten van de vele vrijwilligers die bereid zijn te helpen tijdens de bijna 10 dagen vol met tennis. Nou ja, als je ziet, zeker vanuit de voorbereiding al, hoe alles, er werd een heel team van alle vrijwilligers klaar voor gezet eigenlijk. En de bereidheid van iedereen hier om elkaar te helpen, dat vind ik wel mooi eigenlijk, moet ik zeggen. Na het weekend valt er dus een gat in de organisatie met het vertrek van Jacques. Hem vervangen gaat volgens Jim nog wel een uitdaging worden. Ja, dat is een lastige taak denk ik. De 25 jaar vol te maken, dat wordt nog een hele klus. Maar daar gaat er wel plezier tegenaan in ieder geval. Jacques zelf maakt zich er in ieder geval geen zorgen over. Ik heb het echt naar mijn zin gehad. Ik laat wel een goed team achter me, denk ik.